was vorig jaar ook een deelnemer aan het Europe Meets America als een van de bedrijven op Aruba die geïnteresseerd was om die links te kunnen leggen met Europese, Nederlandse bedrijven en met de regio. En toen heb ik ook kennis gemaakt met de heer Bos. En het was mijn wens dat STC op Aruba zou komen en dat ze daar opleidingen mogen doen. Niet alleen voor de regio, maar ook voor Aruba zelf, voor het havenbedrijf van Aruba. Dus u kunt zich wel voorstellen hoe enthousiast ik ben voor dit concept van Europe Meets America. Het biedt mogelijkheden voor ons, voor Aruba, om zich verder te ontwikkelen. En zo zien we dat ook in een breder plaatje voor het Caribisch gebied. Het biedt uitbreidingsmogelijkheid, ontwikkelingsmogelijkheden voor de andere eilanden ook. De reden waarom wij verleden jaar meegedaan hebben aan Europe Meets America was eigenlijk tweelei. Enerlei was dat we geïnspireerd zijn door de minister-president over de missie en visie waar Aruba als land mee bezig is. Dat is één. En ten tweede, omdat veel klanten van ons uit Latijns-Amerika ook meededen aan de missie. Want het was ook een missie toen. En ook aan de conferentie. En we zagen toen ook alle ambassadeurs. En dat waren eigenlijk 3 vliegen eigenlijk in 1 klap. En ook dit jaar denk ik dus dat ondernemers op deze manier ook de conferentie zouden moeten gaan gebruiken. Dus geïnspireerd worden door de bevlogenheid waarmee Aruba aan de weg timmert op het gebied van sustainable energy. En ten tweede de klanten die ze hebben, want de Zuid-Amerikanen zijn sowieso enthousiast om naar het eiland te komen om ons te ontmoeten. Visto que ya más nota un concepto que o governo tem uma visão, pero já o avemos atende a apresentação de diferentes instâncias que já acaba de experiência com o estabelecimento na Aruba e quanto entusiasmo não tem no resultado não. Zij está assim com força de lo qual nos está apresentar a aumentar grandemente comparado com a ano passado. Ano passado ainda tem um conceito, tem uma ideia, não tem exemplo tanto concreto de resultado e empresa não cabin. Nós para mirar entusiasmo de parte de STC que para a escola que põe lugar na disposição de Aruba, senhor Boss, a papel de o resultado que está na Aruba acaba e a decidir definitivamente que quer continuar com a escola aqui na Aruba, que também dá educação na pessoas que também passinha de scheepvaart, de toekomst que tem te maken com o mundo marítimo. Por mim, a grandura do edifício aqui que a pone o lugar disponível para o evento, com segmento, com a experiência, com a empresa, o instituto não tem, com a ideia, com a Aruba Porto Hub e com a cercania de nos países no mercado não grande, está oferecendo oportunidade, já que mais não está um conceito, mas com o resultado concreto.